1 vette kalkoen, 3 liter champagne en 4 flessen Berenburg. Berenburg bij het kriesdiner. Ja, dat is preservatief. Aperitief. Maar 4 flessen? Ja, hier voor het vlamje van de kriespudding. Ach, dat is niet mijn Berenburg, dat is mijn Armagnac of rum. Een echte Fries flambeert met Berenburg. Goed. Is 1 kalkoen ook genoeg voor 6 mensen? 4 leven, sjoerd net. Dat weet ik. Er is eerste kriesdagen zonder hem. En Daarom wat? Daarom dacht ik dat het misschien wel beter is om zijn plak op te vullen. Zo'n lege stoel zit ik zakelijk. En daarom maak ik Jantje vregen. Jantje vregen? We hebben wel een kries bij hem in huis. Zij zei ik alleen nog en ze zei geen nee. Nee, dat was wel leeuwen. Dus de krinter kan er eten. Zet eens gratis buffelik in, zit ze net litten. Ik zoet een hele vlam van die vette, hebberige vingertjes. Want het is echt mijn zuster. Je zegt al eens wekeren bij je daklees niet de neef het legende zeils. Goed, 2 kalkoenen dus. Van polier king maar. Man, die wennen aan de orenkant, die wennen die niet al heel in de waaien. Dat is 8 kilometer fietsen, ken je net bij Van der Veen? Nee, ik heb me laatst nog zitten met 12 van die taaierskarawinkels. Oh ja, en tuinbjentjes bij Talsma. Tuinbjentjes in de winter. Talsma had ze importeerd uit Israël, Bethlehem. In de kibbutz, waar je nog een paar jaar onderdoekers van. Ja. Nou, dat mag ik wel aviseren. Die man bent al helemaal aan de orenkant van de dorp. Dag Paken, dag Beppe. Mijn hemel, een engel. Ik ben Maaspeel in Christus en ik ben Engel Gabriel. Halleluja. Hé, niet vloeken, hè? Het is kerstmis. Halleluja is die vlokken. Maar ja, dat kist toch niet weten. Dat was hij. Zit uit waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die boy. Het rint altijd rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Heiden. Agnost zou je bedoelen. Wat is er? Beppe viel zo warm. Kijk, met de heidens is als agnost. Agnost klinkt als een slimme ziekte. Ik had zo'n les van mijn agnostitis. Jouwke, je hebt koorts, hoor. Nee, ik viel me prima. Nou, de eerste, ze viel dat prima, ze hadden drok. Ik moet toch op mijn fiets naar Bethlehem en zo. Oh. Jij gaat helemaal nergens naartoe. Nee. Jij gaat naar bed. Nee. Ja, hup, hup. Nee. Maar ze zien wat ik al hier naar de waan Ja, maak. dat is jammer. Nee. Dat doet die oude lekker. Nee, dat ken ik helemaal niet. En ik moet nog schots maken. Eerst naar bed. Blunder. Probleem. Paken? Er was wat beloofd. Zullen we maar gaan? Oh ja, Kriesbeer. Ik wil me eerst wel even verklaren. Ja, wees van te roepen. Klaar, even pakken met even een jas op ziekje. Dit is sjaal om en de hoort op. Nou. Oh, ik het zit 20 kriesballen in de eren. Ik heb mooi een Jantje Nootje op. Zo hij nou in de hemel wezen? Ja. Ja, ik denk wel dat er in de hemel is, ja. Als engel? Als engel. Ja. En als er een orenengel is die valt en die brekt wat, dan speelt het hij de wjukken. Hij is een poorbeste veedokter, hoor. Mijn mist hem. Ze moet vaak goelen. Dan denkt ze dat ik dat niet ja. Maar dat is wel zo. Met adviseren. Het is koud. Is Beppe nog slim, zie je? De dokter is bij haar.
Ja, het is een griep, hè, die heerst het. Maar mij zit in net druk. Beppe is taaier dan Doe en ik together. Hij pakt die les van de recht dan. Hè? Kom nou. Ik ben net een watje. Kijk eens, man. Een mooie Ja, ho, weg met het ding. Eerst in een emmer en dan pas mag je naar binnen. Moet je nou die modderzooi zien? Oh, meisje, wennen ze nietelig. En als het ding uitgedroogd is, wie mag dan straks die naalden opruimen? We geven hem iedere dag een liter water. Ja, dat is mooi, maar dat helpt helemaal niet. Een flinke griep. Ze moet op bed blijven en een protte drinken. Iedere dag een liter water. Dat beloof ik. Eerst in een emmer. Ben ik niet duidelijk geweest? Ik had vrouw Baas ongered het komend hier een griepprik te nemen, maar hij leeft niet. Ah, dank u. Dat is een mooie been. Ik had er zelfs een in. Ik had alles uitgezocht, maar zo'n mooie had ik net vinden kent. Jouw sfeer, hè? Zo'n BM. Gezellig. Nou, ik mag maar weer eens gaan. Op naar het volgende griepgeval, de 4e al jaar. Het begint op een epidemie te lijken, een Christ-epidemie. Nou, Talita, als ik weer in de buurt ben, dan kom ik nog wel even snel. Noffelijke Christdagen. Ja, dag, dokter. En die tuinbientjes met Van Talsma komen uit Julianenstraat. En de kalkoen van Kingma. Ja, dat is helemaal in Dongjum. Ja, ben het wel alleen maar van Kingma. Nou, mooi is dat. Hij kan niet fietsen, want hij heeft zo'n last van zijn rug, maar hij kan 's morgens wel die kerstboom gaan halen. Ja, hij wil dat alles gewoon trokjet. Ik zonder short. Ik zelf. Nee, jij blijft liggen. Al moet ik kruipen naar Dongjum. En het Christdiner dan? Ja, dat lossen we ook nog wel op. Ik hoop al dat ik alweer wat beter ben. Oh, dan mis ik het Christspul ik nog. En Cynthia had haar een saap van Gappa, die schat. Ja, dat zal allemaal wel, maar je gaat nu slapen. Je moet opschieten. De winkels gaan om 4 uur dicht. Kutzooi. En het geschiedde in die dagen dat er een bevel uitging van keizer Augustus dat iedereen zich moest melden in zijn geboortestad. Wat is nou, jong? Hij had het op mijn jurk die in. Pieter, de gloeistelende de hast koorts. Ja, sorry. Kom op, ga in huis, op bed. En Skelte, dat is Jozef. Maar ik speel deze lol. Maken we dubbelrol van. Kom op vooruit, jongens, werp naar Cynthia. Ja, en het Christdiner dan? Ja, dat lossen we ook nog wel op. En die tuinbientjes met Van Talsma komen uit Julianenstraat. En de kalkoen van Kingma. Ben je het wel alleen maar van Kingma?
Hey, Talita. Wat nou, pech? Wacht eens maar. Ik jou die een lift. Ik kom toch bij hem langs. Aardig van je. Dankjewel. Oké. Mij mogen ze wel een spuitje of een pilletje geven. En dan wil ik slapen tot en met 2 januari. We zijn er zo. Nee, ik meen het. Heb je niet iets? De eerste kerst zonder Sjoerd. Ik begrijp het. Dat kun je pas als je het zelf hebt meegemaakt. Tja, dat zeggen ze, ja. Ja, ik kan toch moeilijk ere zijn God zingen en vrede op aarde. Als je van binnen nog zo kwaad voelt, bedoel je? Ja, Sjoerd had er gewoon bij moeten zijn. Dan had hij met Cynthia die boom opgetuigd. En nu doet mijn schoonvader het. Ja, want volgens Ben moet alles gewoon door blijven gaan. Talita, iedereen verwerkt zijn verdriet op zijn eigen manier. De een wil verder en de ander wil graag praten. Ik bedoel, dat gaat nooit gelijk op. Als er al een God bestaat, dan is hij wreed en gevoelloos. Ja, dat voelt nu misschien zo. Ere zij God in de mens wel behagen. Maar ondertussen heeft hij wel mijn Sjoerd afgenomen. We zijn er. Bedankt, dokter. Johan. En als je ooit naar voelt en wilt praten, mag je me altijd bellen. Nou, ik geloof dat ik vandaag alweer genoeg heb gepraat, hè? Goed. Johan, mag ik er nu uit? Oh, sorry. Er staat nog op kinderslot. Bedankt voor de lift. Ik wou dat... onder andere omstandigheden had ik je... Alsjeblieft, een kaartje. Mijn privénummer staat er ook op, als je een keer wil kletsen of zoiets. Bedankt. Sorry, hè, nogmaals. Jo. Fijne kerst. Ja, jij ook. Fijne kerst. Dit zijn spruitjes. Die gewone ordinaire spruitjes. Hoe krijgt het in hazes? Dat is toch ook lekker? Ik had een lekker band, dus ik moest improviseren. Van der Veen? Wat ben dit? Mini-kalkoen? Nee, maxi-kalkoenen, struisvogelbiefstuk. Struisvogelbiefstuk? Zit een beetje baviaan? Heet het nou even juiter zijn en ik wat muskusratten vong. Ik had een klein minder scoren steken. Het is prima vlees, hoor. Dat heeft heel veel geld gekost. Bij Van der Veen? Ja. Struisvogelbiefstuk? Dat is een oer hier een zwannenvlees. Troep uit de tjoekemar. Stek toen geen kop, ik ben in de zon. Weet je wat, Bent? Het zijn jouw gasten, het is jouw familie. Zoek het uit, ga het lekker zelf doen. Dat kist dan net meer. Nou, net zo makkelijk. Ja, maar jong komt die hele mik bij mij op stoppen. Het is uit die familie. Nou, zo voelt het niet, Bent. Zo voelt het helemaal niet. Zoek het uit. Als je hier met je meester even uitlezen kan hoe ik dit pinguïnvlees kleer met je moet. Kist u mij? Nou, dat geloof ik niet, nee. Dat was verdriet. Wat weet u daar nou van? Zocht net alleen waarom in trainen, maar zocht ik waarom in bliedens. Als het op de bodem van die hels is, het wist een blied, omdat het wist dat het net je persenke kist.
Leeuw mijn leven. De enige die tijd rijden kind, dat wist zelfs. Was het maar zo makkelijk. Had Johan net verteld voor zijn Verline? Doet de studeren voor dokter? Moeder de Sylvia. Je wie op slag verhelen. 2 jaar worden haar leefde. Toen was ze slim ziek. Johan had hemel en hier de squad om haar beter te krijgen. Maar ze is in Jermen stonden. 24 jaar wie ze doet. Het touwhongel in de been en doe gaan we praten. Heeft het geholpen? Ik ben mijn man verloren dit jaar. Sjoerd, zo'n eerd leven had, dan dat zo lokkig wierst. Misschien. Misschien als Sjoerd. Ik heb zijn naam helemaal niet. Zeg eens, herder, waar kom jij vandaan? Ik heb net gekeken in een oude stal. Daar zag ik een wonder dat gebeuren zal. En de herders kwamen bij Jozef en Maria. En Jozef sprak tot hen en zei: Welkom, herders. In deze povere stal. Neem plaats tussen de oren. Ik viel me net lekker. Gauw naar huis en op bed. Maar ze bleef ik hier niet noemen. Tjerk, daar speelt Jozef. Maar ik spuurde Ossel en ezelek. Want die ik verschil doen aan. Maar ze wil 3 dubbelrolven. Daar is Jozef. Nog een keer. Ja? Nou, Beb is gauw weer de orde hier, Cynthia. Kijk, toch zo'n mooi kristaltje. Die is van mijn best. Mooi, hè? Echt hongerwerk. Vroeger versierde hij had hij de kriesbeam. En mem die de kristal. Omdat hij in de lampje is kapot. Oh, die is vast strobaand. Ben er nog nijlampjes? In de kriesversieringsdozen. Mijn mistheid. Ze wou heel nog geen kriest vieren. Nou, beziekers er een gezellige Christ van te meidje. Hm? Roekst toch ik wat? Krijgen we pronten wat? Bij mijn paakje in een rusje. Ze is fout doen. Nou, wat hij niet zien. Ja, ik ben zo'n flamberen met berenberg. Doe vlijt een vlam in de pan. Machtig, dat zit er heftig uit, sis. Friske flamberen flamenco coteletten. Struisvogelpiefst. Ja, dat is hetzelfde. Ik had er wat de volle berenburg in die leuk. En wat nou? De gasten komen aanstal. Ach, dat vind ik echt wel. Maar je mem is fotoron en jou is ziek. Ik bedoel, ik doe mijn best, hè? Hier is zelfs zinnig. Ja, ik had geen meer schuldje. Ik ga wat te vol op een spitseren. Ja, ik kan niks oors uit de deur constateren. Of? Wat? Wat is dit allemaal? Wie heeft het zo mooi gemaakt? Bent. Bernd. Ja, Bent. Merry Christmas. Hoe heb je dat gedaan?
Maar wat helpt toch, Hoyt? Nee, zo, ik heb even een belslidden wat elfjes leen van de Kriesman. Of jij zijn, Ian Grutte elf. Johan, ja. Wat doe je hier? Ik hier vierste vol in huis. Dat kon we nooit op mijn trein. Van tante Jantje gekregen. Oh, kijk die tante. Oh? Ja, hij praat en zij jouwt al in de maloot. Ik ga zitten, dus is voor zin niet wat haar na zo'n lange kuiertocht. Zo, en oh. Maar er eerst flammeerd worden. Nee! Wat staat dit? Nee, en die bakjes. En die komt dan. En die snor. Zie die handjes dan weer? Die handjes. De kinderen weg en de kinderen weg. En ze komt weer op. Ze komt weer op. Cynthia. Beetje stil. Pep het wordt binnenhol. Het valt wel wat maaier. En misschien ben ik morgen wel zo fit dat ik maar een keer naar het Christenspel. Echt wie? En u Cynthia met in het circus, jongen. Ze had krijgt zo'n mooie stem als u Afke. Nou, net oedreeuwen, mem. Nou, Afke, ik altijd al zijn. Doe hier eens beter jongeres willen kennen. Nou, de kalkoen is echt heerlijk. Vooral de vulling. Bist een echte topkok, Johan. Dank u wel. Ho. Ik ben er echt nog. Nou, Bernd, ik hier nooit dacht dat je zo'n goede keukenprins wierste. Dat heeft me vroeger nooit zelletten, hè? Ach nee, verburgend talenten was maar rekenen. Nou, dan maakt het wel eens vaker dan. Oh, maar ik kan het net alleen dienen. Ik kan gewoon een beetje mij helpen. Of ijs. Ik hield al neerdienen. Vind je het lekker? Ja, heerlijk. Oh, als het maar net van mij is. Waar zijn je baas? Ja? Maar... Oké. Nou, doei. Wat is er, Cynthia? Ben er een probleem? Het Christen gaat niet terug. Allebei me zie ik. Hoe, zo. Net terug. Een trog waar dieren uiteten is nu de wieg voor de pasgeboren koning. Zijn naam zal Jezus zijn, dat wil zeggen verlosser. We zijn zo blij met de geboorte van onze zoon. Eén kleine koning. Maar wel eentje zonder zwaard die ons alleen maar vrede brengen zal. Maar hoe zal de wereld weten dat hij geboren is? We hebben geen geld voor geboortekaartjes. Of een advertentie in de krant? Maar dat zal ook niet nodig zijn. De ster als hemelsteken zal door iedereen te zien zijn. Groot, klein, arm en rijk. Het is een koning waardig. Meer heeft hij niet nodig. De mensen zullen zien en begrijpen. Zijn stralen zullen nooit meer doven. Ave Maria. Gloria Deo. Hominibus pax. Hominibus pax. Kind geboren, Jezus, God red herder, koning mens, alles zoeken in
zocht sneur.